Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Wiel Vesjes uit Venlo. Hij is een van de belangrijkste no-oorlogse vastelovenzangers die in Venlo met tientallen liedjes furoren maakte, maar ook buiten zijn geboortestad samen met onder meer Hai Kromvoets en G. Dene en de Kamereutjes succes vierde. Vesjes, 6 keer winnaar van het LVK, een vastelovensmonument. De beste betaalmiddel van iedere artiest, dat is dus het publiek. Het applaus. En als dat dan maar is, ja, dan is het afgelopen. De vorige week een gastdag in Valencia geweest. En op een gegeven moment dan mensen schreef dat zo dingen. Hey, Wiel Vesjes, moest hij komen zingen? Ja, luister, in de stad was zoveel mensen te zien van zo'n leuke dingen dan die ze er uiteraard meemaken. Ja. Maar duidt het toch wat? Of, ja, dat duidt natuurlijk. Ik vind dat allemaal mensen wat ik allemaal heel wat zitten of nee, dat duidt het natuurlijk wat. Zoals ik zonder de vastelovend kennen? Nee. Zoals ze in Zoetermeer kunnen wonen? Nee. Ik wil nog één ding vertellen. Ik ben nog nooit met vasteloven door Venlo weg geweest. Nog nooit. Nee. Dat is ook geweest. Die vorige dag, ik heb ook nog nooit met vastelovensdag buiten Venlo zelf opgetrooid. Die vrouw komt, dat is nog geregeld. Ook in deze tijd nog, ja. En nee, dat ken ik niet van mij. Dan moet ik daar zien. Want? Ik meen dat ik daar moet daarbij zien. Je kent ze toch van de jaar ervoor, dat zag wat er voorbij komt. Ja, dat weet ik. Die kent ze wel een uurtje weg. Ken ik niet van mij krijgen. Oh, dat is Wie ze dat? Ja, dat is. Hebben we wel eens gezegd, Jan de Venlo neer, dat is een heel raar, dat dingen. Te zien, ik zou niet in een andere stad kunnen gaan wonen, dat ken ik niet. De oorlog is voorbij, de ramen op, de vlaggen op. Wij zien goddank weer vrij. In de Venlose revue zong Wiel Vesjes over de oorlogstijd. Als kind maakte hij de bombardementen in 1944 op Venlo van Doen bij mij. Zijn interesse voor de Tweede Wereldoorlog is groot. Lierik was bevrijd. En toen weten ze uiteraard niet aan deze kant van Venlo niet. En de stad wordt geworden, de binnenstad. Dat was spergebied, daar mochten ze dus niet meer in. Op dat moment, dus een zoedoende, zien we de stad uiteraard blijven. Dingen heb ik te gast, de rest van de oorlog. Wie is de bevrijding 1 maart 1945 heb ik daar meegemaakt, ja. Natuurlijk, de binnenstad, die enorm pijn. Als ze zoiets wie die eigen, die elderlijk hoe zijn eigen zo goed en eigenlijk de ganse buurt. Ik heb aan de Venlose revues toen mee mogen doen en dingen. En er kwam ook heel veel van die stukken naar voren toe van uit de puin door de grote dingen. En het bekende nummer van Frans van Grens en dit is in de Prinsenmantel en ook de eerste jaren na de bevrijding, de optochten, die worden gewoon beïnvloed door dingen, nagemaakte jeeps en mensen zwart gemaakt, Canadezen en militairen, de wist wie dat ging. En een kou met rode meer, waar een Hitler en zo, met het hakenkruis en dan de mensen eromheen. Zo ging dat eigenlijk uiteindelijk verder. De vastelovend een belangrijke rol in gespeeld? Ja, natuurlijk. De mensen die grepen terug naar Nederland die ze dus meegemaakt hadden. Dat kwam in die optochten, kwam de jaren na de bevrijding, kwam dat naar voren toe. Mensen wie wee, een van de vele topnummers van tekstschrijver Frans Boermans, die maar liefst 5 revues en zo'n 300 liedjes in het Venloos dialect schreef.
En de Frans Boermans. 24 jaar bij mij in Den Hoog gewoond. Misschien 2 keer bij ons binnen geweest en ik zo tot de Zetterweg. En Chris het volgende. Zul dat wat zien? Dat vroeg En een Frans man Boerman. die zo'n gaafheid, zul dat wat zien? Die vroeg ik aan mij, Ja, zul dat wat zien? dat liedje, Dat niet. die tekst. Ja, ik zeg, wat heeft ze dan dingen? Ja, zitten over met inbeelden. Ik zeg, ja, laat dan eens huren. Ik heb een heel gezonde kwol, waarmee ik best de 100 hol. Op 11 november kom ik op slag. Dit joek zich kwulke voor de dag. Ik zie ook wel, er is niks bij. Waar zit er een, die heet het hij. Want weet ze, dat komt door vandaan. De ene stikt de andere aan. Wie ik de dokter vroeg hem rood, dan wordt het best een beetje groot. Die zag de wedstrijd met z'n zes, ben maar blij dat ze dat is. Ja, mensen. Dat ken ik nog in geen 100 jaar nog niet. En weer dingen. Zal dat wat zien? Ik heb een heel gezonde kwol, waarmee ik best de 100 hol. Al 11 november kom op slag, dat joekse kwulke voor de dag. Als dat bij bepaalde optredens het niet zo gaat, griep ook de huidige generatie terug op het gevestigde. En dat is dan toch een ding. Ja, nou, dat impliceert gewoon wie goed dat het is. Dat ding, In de camera kijken. Zag maar weer als ik. Ik ben Wiel Vestjes en in even staan mijn collega Hij Kronvoets. We zingen dat liedje, Had ik maar. Het is gemak. Dat was een grote vriend, Frans Boermans. De tekst en de muziek is gemaakt door Sef Gubbels, Oud Venlo. Ik moet hetzelfde zeggen, maar Wiel heeft het al gezegd. Goedenavond, zeg. Opnieuw! Ja, dat was het. Er zijn ook natuurlijk minder leuke dingen. Dat je dan op een gegeven moment denkt van, dat ze onder de vloerbedekking weg wil schroepen als er minder leuke dingen gebeuren. Maar ja, dat mag ze toch in het leven mee. Dat is altijd. Achter in de wandelgangen, die heeft ook zijn tijd gehad of een geil waard of wie of wat. Dat is er natuurlijk. Leeftijdsdiscriminatie. Ja, zonder meer. Ja? Zonder meer. En wie gaat het om? Dan moest ze erheen. Dat zijn de keerzijde van de medaille. Dat moest, in de loop van de jaren hebben ze dus veel geleerd. Dat goed ze neven dich neer. Tenminste, ik ken dat nog goed hoor. Ik weet natuurlijk niet, als ik het mag beleven, wat er dadelijk gebeurt. Maar het geeft me nog goed af, gelukkig wel. Afkloppen. Als de telefoon gaat, als hij niet meer gaat, dan begint dat pien te doen. Maar zolang als hij gaat, is dat toch leuk. En dan ga je dus nog. Gelukkig wel, want er is altijd één ding. Beginnen als artiest is heel moeilijk. Maar weet je wat veel moeilijker is? Uitscheiden. Dat is het moeilijkste wat er is. Als ik de